Ik doe spruitjes van Ties Watman. Uren zit ik al aan tafel, maar 6 spruitjes op mijn bord. Ik wil ze er graag lezen litten, maar uw mem zei eten, het mat. 6 van die vieze groene knikkets. Lezen daar, zo voor mijn snuit. Het liek het wel. Nee, ik ben er wist van. Die dingen libje, ze laat me uit. Spruitjes zon, daar leeuw ik niet van. Stonken doggen ze. Ja, dat wel. En waarom zitten die vitamine? En kies zo'n gore, groene bal. Hoe kom ik eraan? Zo zit ik te denken. Die dingen eten, dat ken ik niet meer. Maar als je mem naar de wc moet, heb ik mijn spruitjesplan klaar. De eerste spruit gaat in een blompot. Nummer 2 verdwijnt de rek. En daarna trok nummer 3 bij het krantenintrek. Nummer 4 gaat taart uit. Nummer 5 vlucht op een kast. En nummer 6 hiep voor de laatste in mijn boezem. Blij dat het past. Ik weet zeker dat ik in de toekomst meer weer spruits eten zal. Ik weet wel, vitamine blijven nodig, maar voor in de toekomst graag een pil.